Je zit hier wel eens vaker? Ja, maar toch, ja. Als jongens, dat zit volk achter de televisie. En dan ging ik even naar de square. Nou, dat is prachtig. En dan reageerde de vogeltje er soms op. En dan begint te jongen. Nou, dan geeft je hart hier op mijn dicht. Dat is zo mooi, ja. Maar het mooiste is, als je lekker alleen nog zit, dat is zo mooi. Dan leef ik niet. Ja, hè? Ja. En wat is dat dan? Dat is muziek en dat vertolkt je gevoelens. Dan je helemaal, vergeet je alles en dat is zo iets moois. Ja. En dan lekker poerelinnig. Ik weet net haast net hoe het in het Fries is, maar het is eigenlijk de huiszwaluw. Dus de hoeszweltjes, zoals ze moeten in het Fries. Als je Vlaams, dan kan je er ook wel in zien. Deze zwel met vrij wit vernoemd. Hoeveel zitten er nou hier met elk nestje? Ik hier dus zeg, een nestje is, dan houden we het er even op. En ga je dan van elk nestje met een mansje en een wiefje heen. En dan, ja, dan die ene zullen wel eens even meer piekjes krijgen als door. Natuur en omstandigheden. Maar dan ga je een mooi klutje piekjes, zal je. Dat is in het eerst verschrikkelijk goed gongen, want ik geloof daar iets hier in zijn gasterloon of skraat, die kant niet. En nee, verder die kant niet. En dat hier in zijn plat hellen, ja, dan moest wie in de zwellen, die zochten wij wat voor kleuren en toen ben ze hier begonnen. En een één meer. Ja. Maar dan zeggen ze, die zwellen, die stieren wat uit. Maar ik geloof er net zo wat van. Maar als ze al uitstieren, dan was ze hier ik verwoesten door de buizerd en een wiekel. Ja? Die pakken ze, hè. Die vliegen daar van die neersen. Ja, ik mag dat draaien misschien, maar daar zit een richeltje onder dat feesteruit. Een feesterbankje. En daar zit die wiekel in. En dan loert er. Als het draad er in het nestje komt, dan is het pakken. Ja, en dan tussen die poortjes zien. Ja. Of vliegen erbij. En dan puzzelen. Ja. Mooi vreed. Het is vreed, maar het is natuur. Die beesten die we maas van wekker, jongens, ik, maar denk je ze lekker jongens helemaal in de rest. Maar maas, dat is prachtig. Het is jongen. En dan straks komt die jongen er al hier bij en dan letter krijgen ze nog eens een keer jongen. Nou, daar genieten we van. De vrouw die moet er een plank onder hebben voor het schieten op die ruiten. Want ik zei, ze is zo werend hebben, ik zou eens mooi zitten dit, dan kunnen ze dat ik nou op een film krijgen. Maar die woer van de timmerman, die wie toen en ze zei, een plankje eronder, want ken dat net kast, jong. Hij zei, dat zou best kennen, vrouw, maar de het hier is daar eens gehad. Dan gaan we weer al hier naast ons. Hij zei, dan krijgen we nou de helft meer. Nou, de hier, vrouw, die zei, dit is ook mooi genoeg gevonden. Eén keer in de week dan doe ik de ruiten even goed. Als je sneeuwt te komen, dan ben je er nog heel oors uit de snow. Ja. Dat heb ik vroeger. Dan ging ze even goed skin uitzien. Eerst in de week en dan nog eens even. Maar rijwetter. En dan maleiwetter. Nou, dan even naaien en dan ben je zoeken skin. Maar dan ren ik weer om en dan zit het eerste er vaak weer op. Dat mooie vroeger. Hè. Maar mooi is het. Wij zitten in het voorrechtengebied, want winterdag de gworsten. Want je cirkelt ongeveer 50.000 van die dingen om. Als ze wat washoedeline het zit vol worstenstrand. Ja. En een ruutnik, ja. Zonder dript het er bij de elden. Jongen, jongen, jongen. Toen we trouwden zei ik,
moet een huiswagen komen, want ik kan er net zonder. En dat wie een van die eerste meubelstukken die we kochten, want die moest nijsjoen worden. En toen was het heel moeilijk om op een harmonium te komen. Dat was de eerste. En later nog een. Toen Keestorgel. En nu is ze er nog bij. En de man vindt het ook gezellig? Ja, die vindt het mooi. Die vindt het heel mooi. Ik ken er zelf geen meter van, hè? Nee. Maar ik ga wel nog doen en ik ken er ook wel een harkje. En daar besjongen, dat vinden we machtig, hè? Weg we gaan dat ben in het opgroeien weer zo'n 19 jongens en mannen jongen, hè? Ja. We hadden bijna veel groter en die krijg ik weer over ideeën en dat. Ja. En de Rietse ben we nu terug in en we moeten eigenlijk vanmiddag naar een paken sinds die trouwt, hè? Dat zou de wanden, ja. Ik word starig, want ik ging nog een vrouw aan je. Alleen we zitten net zo vaak naast hoor. Dat is in het kerk ik net. Ik zit meestal wat hoger. Ja. Ja. Maar vierders gaat het wel goed tussen jullie tweeën? Ja, wat toch niet. Ja, we hebben een heel soort raakvlakken. Dat is toch mooi? He, de besten, ja, de boerderij, de romte, daar houden we van. Je had nog gezellig. Dat dacht ik. Maar dan ben ik het altijd niet eens. Nee? Nee, wat dacht je? We hebben allebei onze dingen, ja. Maar nu ga ik net langer praten, want ik heb het eten zelf gekleed, we doen straks eten. En een verklaarwijs, ik heb alles klaar, tot in een finesses en een kind. Dan mag je alles mooi maken, nou dat is toch prachtig, paak en beppen.